stukje van mijn leven worden. Of een heel goed stuk, maar voor zeggen. Ja, absoluut. Tialf houdt altijd nog een warm gevoel op. Heerenveen en Tialf horen zo bij elkaar. En het is ook zo belangrijk, de wederzijdse relatie, dat je zegt van nou jongens, we zetten allemaal op afstand en ze zoeken het maar uit. Dat zou heel onverstandig zijn. Ik heb het gevoel van een beetje dat haast alle wedstrijden dat hechtepunten binnen. En dat een prachtig mooi gevoel jou. Het is een eigen gevoel. Het is iets eigens. Een goed gevoel. Het ijs is mij te glad. IJsstadion Tialf, de naam is roem bekend. Alle rijders van de vrouw vinden het heerlijk om hier te rijden, omdat het publiek wil het ijs is meest goed en de organisatie perfect. En kunstijs is nog altijd een prachtig alternatief voor als er geen natuurijs is. De meesten komen hier altijd nog mooi bussen vol hinnen. Maar er is ook een orenkant. Tialf heeft van jongetje 67 jaar meer dan 15 directeuren gehad. Het stichtingsbestuur begon. Het was particulier. Het was een mengelmoeske van BV's. En nu is het waarom naar de gemeente en enkele sponsoren. Tialf is de oorronde 44 hier net goed bestuurd. Tialf, een heilig, maar ik eer monument van onkunde. De historie van Tialf begint officieel in 1967. Maar al volle jaren ben er berichten over een IJsstadion, zoals jocht Jan Wiensma in zijn plakboeken van de eerste uren. Er ben een plan maken om in Drachten een baan te maken. Er ben een plan geweest om in Lauwert een baan te bouwen. Natuurlijk, Lauwert, Het, Haatstad, Friesland, Alversteden. Maar het Veen is het meest actief is en die hebben de plan gerealiseerd. Bij mij wie het zo van de ijsbaan is in 66 gebouwd op een hoekje groen, wat net van ons wie als borgerij, maar wat we de laatste jaar wel gebruikten. Dus wij molken hier de kei en nu zijn hindersranden hier op het laan. Omdat dat laan van de gemeente wie en dat werd verhierd aan de boeren in de buurt. En wij een schuintje oer de ijsbaan. Dus ik ben ermee opgegroeid. Ik ben er vlak in de buurt. Dus het weer natuurlijk verschrikkelijk mooi dat er bij mij vlak in de buurt een IJsstadion kwam. Ik heb er net zo vreselijk van profiteerd, want toen ben ik naar Leeuwarden verhuisd. Maar ik ben likwijls wel van oude Leeuwarden hier altijd nog in de komen naar de wedstrijden. De meeste gemeenten joegen in de eerste jaren van het bestaan van Tialf subsidie. En de helft van het subsidiebedrag wat de gemeente joeg aan Tialf, dat mocht gebruikt worden voor de entree van Squalben. En de Squalben die kwamen hier met bussen dagelijks heen. En die werden loslitten en die reden een paar rondjes. En ze winnen het wend op de rijden. Dus dan weer het gauw betaald of we door het gebouw heen draven. En op een gegeven moment het bestuur zijn en de directie, we moeten ergens niet hebben die dat wat in banen leiden. En zo ben ik hier gekomen. Al redelijk gauw wie het Tialf net alleen nog het mekka voor al die recreanten. Er kwamen ik hulp meer mooie wedstrijden. Die moesten ik nog op orenbanen georganiseerd worden, maar al gauw die blikken dat benamen Tialf de meesten kriegen. Liekers bij het wereldkampioenschap en ik nog afskiën van kampioene Atje Kuln-Delstra op haar eigen baan in 1974. Winst op 3 afstanden en afscheid met de wereldtitel. Daar kan Sippie Tichelaar wellicht nog iets aan doen. Want die gaat daar met veel energie de laatste binnenbocht in. En ze komt Atje toch nog heel erg te na. Die laatste meters, dat wordt nog een strijd tussen die beide dames. Atje volkomen leeg geschaatst. En Sippie die hoe langer hoe dichterbij komt. Maar Atje moet en zal het halen. Ze bijt op de tanden en ze komt inderdaad als winnares over de streep. 35 jaar is ze nu en op het hoogtepunt van haar roem neemt ze afscheid. Maar al eerder in 1971 zeggen 34.000 mensen naar deze actie van Jan Bols. Hij zei, maar ik cruis heel dicht bij die lans. Dat die er inderdaad ik een paar keer, dat ik hard van een beetje op zitten moest.
Maar het weer verschrikkelijk meer waar. Het draaide en het waaide. Hij zat in de kriebel wat onder de wind terug. Nou, dat klopt precies. Hij bleef onder de wind zitten. En tot misschien blauwe links van me reden, dat hij snapte de boetebaan nog een keer. Ja, toen naderhand, op dat moment, ze bord net... Ja, ik heb nog een Wout Egers toen de stad destijds. Dan zei van, Jan, gaat het verkeerd. En zei nog, ja, dat is het correct, Jan, want... Het was natuurlijk al een pijnlijke situatie, want alleen Vrommer, de trainer, die had mij toen al een verwijt maken dat ik Jan beter of goed aan Jan moest. Nou, ik zei, man, ik doe niks zoals. Het was mijn eigen schuld. De wisse wachten gaven dan maar duidelijk aan achteraf. Maar ja, ik was fout. Ik was hier in de ijshockeyhal, aan de nek daar weer. En toen weer een beetje zei, maar was je nou wel even bloeien, Jan, want ze gingen de zaak weer omdraaien. Ik denk, oh jee, toen dacht ik, oh jee. Maar ja, voor mijn eigen gevoel weer het wel goed, maar ja... Dat weet je wel, dat kennen we wel eens oorsbeteren. Maar ja, het weer dus net zo. Maar dan ben ik inderdaad ben ik nog steeds in de hal blijven. Jan Amoraal is nog altijd jurylid. Wanneer ben je jurylid geworden? Jongetje 66. Direct al? Vorendadelijk van de eerste dag. Het is een idee om toch voor oren meestal wat te doen. Ja, het klinkt een beetje banaal waarschijnlijk. Maar om je tijd erin te steken dat een oorsport het boven kan. Daarnaast doe je zelf je eigen sport ook nog. Maar het is dus een begrip van jezelf omdat je je inzetten kan van een oor. En dat jouwt een goed gevoel? Ja, dat jouwt me nog steeds een goed gevoel. Ja. Tialf zet hem zelfs echt op een kaart dat ze binnen een week de WK van Davos naar Jerevingen heljen. Ik zou zeggen, wat je normaal een half jaar over doet, moet dan in een week klaar. Dus het organisatiecomité werd bij elkaar geroepen. We hebben gebeld toen dat klaar kwam, moest tegen 130.000 gulden op proppen komen. Ja, dat kan ik me nog wel heel goed herinneren. Dat ik, zoals gebruikelijk op kantoor zie, en dat hij mij skillen. En zei van, we hebben last van een blijvende föhn. En dan wil je dit weekend net rijden. En ik heb voorgesteld met mijn maat Wim Comello, die ik toen nog directeur bij de KNSB weer, om de wedstrijd te verplaatsen naar Heerenveen. Alleen dan moet het zoals het met die kalender zit wel ogenblikkelijk gebeuren, maar dat is slag. Het draaiboek lijkt kleer in grote lijnen. En dat moest alleen nog even uitgevoerd worden, maar via het net in de tijd wie natuurlijk de eisen die men aan alles stelde, leiden ik op een leger niveau. Jawel, maar je zet het dan toch een tribunebouw maken in Tialf? Die tribunebouw, dat weer naar de Boetenbaan, dat weer net zo'n erg groot punt die we in Wieke wel kleer. Jo, herinner je ik nog wel die lange rij meisjes die hier stien om een kaartje te geven? Ja, dat is een aantrekkelijke zicht, moet ik zeggen. De tribunes aan de kant waren al ongrutter. Altijd meer mensen komen. En zeker doet in 1980 Hilbert van der Duim in eigen stadion kampioen waren. En hij reed viervoudig Olympisch kampioen Heide na een nederlaag. Er wordt dan gauw gezegd van ja, nou, de jongen heeft pech gehad met weer. En hij was mentaal niet echt er tegenop gewassen. Maar ja, het was gewoon gebeurd toen met hem. En na de Olympische Spelen heb je Heiden eigenlijk niet meer gezien. Dus het was het einde van het tijdperk Heiden. Het WK in Heerenveen. Het wordt Hilbert van der Duim. Kijk maar, 15. Het is weg, het is gebeurd. De wereldkampioen heet Hilbert van der Duim. Eric Heiden is verslagen. Jonken het Ieper stadion weer een binnen ijshockeybaan. En het team van Jereveen, de Veenstra Flyers, waren een paar keer kampioen van Nederland in eigen stadion. Gord McDonald. Gord McDonald, Brian de Bruin. Bruin schiet. Robert Settler terug op het ijs. Settler Jan Jansen. Jan Jansen voor het doel langs. Lenny van Wieren schiet. Goal. Veenstra Flyers, kampioen van Nederland. Voor de 5e keer in successie. Toen destijds was het een stadion, een ijshal met een accommodatie voor zo'n 4000 man. We hadden er altijd meestal zo'n 4000 mensen in. Maar dat kwam omdat ze op bankjes zaten en de meesten die stonden ook nog. En nu heb je inmiddels een hal met kuipjes, hè? Met stoeltjes. Ja, dat is vereist. En dan kunnen er weer een stuk minder mensen in. Eigenlijk weer gezelliger toen. Het was wel gezellig, ja. Want we hadden nog geen skyboxen, we hadden nog geen businessclub. We zaten altijd bij
Bij De Haan noemden we die, meneer De Haan. Aan de bar, een kroeg met beslagen ramen. Die aan de ene kant uitkeek naar de buitenbaan. Zo donker als wat en binnen een half vol mensen. Ja, dat was heel gezellig, ja. Gezellig en de hal stier ik neer ter discussie. Maar altijd dat verrekte waar. En je moet zijn accommodatie altijd weer onder tijd ompassen. En hier en daar in de vraat waar al een oerdekte hal bouwt. In 1984 was Rob Drost benoemd als directeur. En hij graaft even in de historie. Hoe ziet dat ik alweer? Toen heb ik een tekening gemaakt van een overdekt stadion. En dat lag bij mij op het bureau. En toen was het gewoon even afwachten. En toen kwam Jan de Bruin van het Algemeen Dagblad. Die kwam kennismaken met de nieuwe directeur. Nogmaals, ik zat er maar 2-3 maanden. En die keek en die zei, wat is dat? Ik zei, dat is helemaal niks, joh. Dat is een gedachtenspinsel. Toen heb ik het blaadje omgekeerd met wat opmerkingen. Toen ben ik even naar de wc gegaan. Nou, je weet wat een journalist dan doet, hè? Wat doet hij dan, Elke? Hij zet het in de krant. Ja, precies. Dus hij draait het om. Dus er stond de volgende dag in het Algemeen Dagblad... Tialf gaat overkappen. Want ik zag die rekeningen per maand om het ijs te maken in oktober. Nou, dat was toen iets van 60.000, 70.000 gulden per maand. Dus bij ons was het een kapje eroverheen om de kou binnen te houden. En dan ga je dus langzamerhand de zaak aan elkaar breien. Dus dan denk je, wat kan ik doen met de warmte? Nou, kan er een zwembad bij. Doordat het toch politiek bleef, zei men op een gegeven moment van... bijvoorbeeld het zwembad, dat gaat niet door. Want Heerenveen heeft recht op zijn ijsbaan. En dan heeft Drachten recht op zijn zwembad. Dus op een gegeven moment kreeg ik een belletje van Hans Wiegel. Het zwembad gaat niet door. De analyse of het kon, was er een opbrengst van 70.000 gulden per jaar. Daar moest het hele verhaal kon daarvan draaien. Dat was voor de overheid en voor de politici was het onmiddellijk reden om te roepen van... het kan! En dan is het een soort van mammoetanker die dan niet meer te stuiten is. En toen we van dat oorspronkelijke plan alle ingrediënten eraf gingen halen... was het voor mij al duidelijk dat je dat nooit rendabel kon krijgen. Drost die al gauw net meer mij. Maar het stichtingsbestuur zet het terug. Met een project wat eigenlijk net koer vanwege... Politiek en onkunde. Met alle respect onkunde. Kijk, het probleem is natuurlijk een beetje dat als je iets nieuw bouwt... dan hebben zoveel mensen vinden er wel iets van. Maar op een gegeven moment, ik had niet het idee dat het stichtingsbestuur... dat die ongeveer wist waar ze mee bezig waren. Echt niet. Het stichtingsbestuur stapte op, de Kamen BV. En dan kwam ik het vrouwenkampioenschap van 1987. De directeuren van Doe die dachten dat er 16.000 mensen inkomen... maar je hebt de beelden dat zoks lang net koer. Ze stien deun op elkaar en ze hadden ik nooit weer met z'n allen niet wist. Maar dit zou nou de begin worden van de Oranje-gekte. Het opkleuren en klaaien van de supporters. Alles lieke geweldig. De koer neer misging met die directeuren van der Swan en Rijkaard van de Kapel aan het roer. Een centen dat er uit jong waren. De bomen groeien tot in de hemel, dacht je. Hè? Maar dat is natuurlijk niet zo. Dus er wel een keer dat schip heb ik wel eens gedacht. Ik denk, dat kan natuurlijk zo niet doorgaan. De jongens die waren enorm bevlogen en gedreven, maar het geld was er niet. Dus ja, dat bleek dan ook wel. Begin 87 lag alles op zijn goud. Wij kennen DNS vol aan het waan en de ijsbaan bloed diepen en het ijsbloed komt en wij bloeien zorg in het waan. Nou, dat hebben wij vol enthousiasme niet en ook. Tenminste, wat mij betreft. En het draait er 4 te gaan. En toen hebben we dus met 3 andere schuldeisers hebben we een reddingsplan opgesteld. Waardoor we uiteindelijk mede-eigenaar werden van het complex. Oranje Woord, architectenbureau van de C en Ibema, Ergon Electrics en Veenstra Verwarming, ze maken er wat moois van. Op dat kwamen ik de successen van de eigen rieders en riedsters. Tony de Jong kwam op het heegste scafot. Sandstra, Ritsma en Posma waren baas in Reetriedersloon. En de exploitatie ging redelijk. We hebben het toen in die 6 maanden waar ik net van sprak, hebben we er veel in de zin in gestoken. En dan denk je van, hopelijk is het niet voor niks geweest, hopelijk lukt het. Maar toen het eenmaal aan de gang was, toen heb ik eigenlijk daar geen pijn in mijn buik meer over gehad. Ik denk, dit komt wel goed. En dat kwam ook wel goed. Wat weer de waardering die je kreeg van iedereen dat je mij eigenlijk in? Nou, die waardering die was er niet. En die hebben we ook niet gezocht. Daar ging het ook niet om.
Het ging er niet om dat wij daar waardering voor kregen. Zo heb ik het ook nooit bekeken, hoor. Het ging erom dat we het spul overeind hielden. En dat we er uiteindelijk weer ons geld terug zouden krijgen wat we erin gestoken of wat we erin hadden laten zitten. Maar ja, al gaande kreeg je natuurlijk wel weer gevoel voor alles wat daar gebeurde. Het werd ook weer deels een liefhebberij mee. Ondanks dat je daar wel een zakelijk argument voor had, werd het toch weer een liefhebberij mee. En dat gaf je voldoende waardering voor jezelf, denk ik. Maar op een nij moet er weer renoveerd worden. Een hult soort wie neder. Wij hadden geen zin om dat nog weer eens een keer opnieuw aan te pakken. Dus als we een koper zouden kunnen vinden voor het geheel, dan kwam dat eerst. Die keper dat wie eerst Interbrew. Daarna kwam Wijnheuvelbeheer. Marijke Migo was directeur en zij koe en woe alles wat er barren moest wel even aan. Op een gegeven moment hadden we zoveel zaken die we wilden verbeteren. Een tunnel, niet meer op ammoniak vriezen, maar op een milieuvriendelijk koelmiddel. Eigenlijk wilden we ook wel wat aan het klimaatbeheersingssysteem doen. Minder energiekosten is leuk voor het milieu, is nog leuker voor onze portemonnee. Dus al die factoren bij elkaar hebben gemaakt dat we op een gegeven moment zoiets hadden van Eureka. Niet alleen een tunnel, niet steeds een beetje, dan maar in één keer goed. De hele ijsbaan was omrotten voor $100 miljoen gonden. Nou ja, het moest op een stuit wat meer kosten. Uiteindelijk scheen het nog om $1 heel miljoen te gaan. En Wijnheuvelbeheer en Migo die nemen de Rabobank in Heerenveen nog altijd kwijt dat dat net betaald is en dat ze het lucht doe op reed zetten gaan. Die Rabobank die resideert zijn werk bij het complex van het Abel Enstra stadion. Waar verder pronk bloedzakelijk in zijn afwaging van doe. Omdat wij in Oren na 2003 de grote verbouwingsplan toen van Tial, die uiteindelijk ik realiseerde binnen, vond dat met het management wat het toen weer, in combinatie met de exploitatie en de exploitatielesten die voortkwamen uit de verbouwing. Maar nam ik het meerdere wat uit die verbouwing kwam qua kosten, vonden wij het net langer verantwoord om als financier belutsend te wezen bij Tial. Het faillissement driegen. Maar toen kwamen de vragen, hoe zie ik alles wel weer in elkaar? En de gemeente kwam aan tafel. Dat was een hele bizarre situatie. Dat überhaupt ook die aandelen gewoon, die lagen ergens in België, begreep ik, in een kluisje. En dat was het dan. Van wie was het eigenlijk? Dat was helemaal onduidelijk geworden. Het was een soort spookhuis geworden. En dat, ja, nou ja, gelukkig hebben we dat samen met Essent en Egon en met Jarko Nieuweg natuurlijk niet te vergeten. Zulke mensen heb je toch ook altijd weer nodig die op een gegeven moment dat soort financiële slagvelden, want dat was het gewoon, ook echt kunnen overzien. En daar ook weer wat van kunnen maken. Misschien dat er nog eens een keer iemand ergens op moet promoveren of zo. Dan zou dit wel een heel mooi onderwerp zijn om nou eens uit te zoeken hoe dat allemaal gegaan is en gezeten heeft. Ja, want het is net duidelijk. Het is nog steeds net duidelijk hoe het gaat. Nou, ik denk in elk geval niet dat als je 5, 6 mensen vraagt om het verhaal te vertellen, dat je 5, 6 dezelfde verhalen krijgt. Ja, er zaten zoveel dingen. Op een gegeven moment was er zelfs gewoon een of andere sporthal of zo ergens in Limburg. Daar werd toen ook nog een moord gepleegd. Dat had er allemaal niks mee te maken, maar allemaal hele rare dingen. En er zat ook bij, nou ja, dus de mensen die daarvoor dus met die half bezig hielden, daar zat ook, laten we zeggen, niet echt kwaad opzet dat ze de boel stuk wilden maken of zo. Dat gevoel heb ik althans nooit gehad. Alleen ja, ze zijn daar gewoon heel onnozel mee aan de gang geweest volgens mij. Tenminste, ja, zo is het bij mij achteraf een beetje overgekomen. Onkunde. Ja, ik heb nooit begrepen wat hun oogmerk waren. Maar volgens mij zijn ze ook niet rijk van geworden. Of, er zijn alleen maar verliezers geweest. En dat is eigenlijk alleen maar triest. Tial had in 1988 failliet geweest. Tial had in 2003 failliet geweest. Zonder dat het uitsprutsen is dat ze failliet waren. Dat kent de situatie van 88 werd mijn bank wel bij belutsen wie. Die ken ik net zo goed. In 2003 is er meer sprake geweest van een terugstart. Die leert had tot een acceptatie van een aanbod onder crediteuren. En in die zin is die half, voor zover ik het nog overom, heel ik net failliet geweest. Klopt.
net officieel viert werd. Maar officieus wel een beetje. Ja, het zou uitdrukken willen, dan is dat zo geweest, ja. Ja, dan blijkt toch dat, wat ik in het begin al zei, de impact van zo'n Tialf in relatie met de gemeente toch zo groot te zijn dat, nou ja, als er dan problemen ontstaan, ja, dan wordt er toch ook automatisch weer naar de gemeente gekeken. Van ja, het is toch jullie, het is ons Tialf, daar moeten we wat mee. Nou ja, we zouden wat dat betreft in 1999 weer aan kunnen schuiven ook, hoor. Toen wij zeiden van, nou stoppen ermee, we hebben de boel weer op de rit en het is weer redelijk exploitabel. Ze hadden toen weer aan kunnen schuiven. Wat ze uiteindelijk 3 jaar later of 3-4 jaar later toch weer hebben gedaan. Ja, toen moesten ze het doen. Toen moesten ze. Ja. Dus dat hadden ze ook 3-4 jaar eerder kunnen doen. Maar ja, goed, dat is allemaal achteraf. Ik heb eerlijk zijn wel eens een keer speels mijn heid wat verwieten. Dat hij de naam Tjalf, die van de vereniging weer futjoen het om niet eigenlijk aan de baan. En daar ben toch wel een hele hoop misverstanden terug ontstaan. En een van de misverstanden is inderdaad dus dat een besluitend vennootschap is. Die zorgen we dat dit prachtige tempel, dat die ik nog een keer rendement oplevert. En dat het net iedere directeur het dat op de juiste manier uitviert. Ik denk dat ik in mijn loopbaan van jontje 74 tot jontje 96 zo'n 13, 14 directeuren had. Tialf kan besteden. Zij het nooit zonder meerskipschild, dat is mijn uitzoering. En nooit zonder externe financiers. En ik nooit zonder sponsors. Maar in die combinatie dan moet Tialf besteden kunnen. Ja. Ja, nou, dat kan ik me vanuit zijn perspectief heel goed voorstellen. Maar dat kan natuurlijk niet zo zijn dat een aantal bevlogen bestuurders allemaal mooie dingen doen en wij met de buidel klaar moeten staan. Dus wij willen dan ook aan tafel zitten. Ja, nou, ik denk dat er een nieuw Tialf komt. Ik denk dat we wel zo ambitieus zijn met z'n allen hier in Friesland. Dat er komt. Nou, en dat zou hier dan komen kennen. Jonker de Rabobank. Als Bormans wordt een mooi gebouw wezen, werd we op uitzien kennen. 32 meter, dus dan steken we nog krek wat boven uit. Dus als Borman zoekt er bleef maar wezen. Aan de andere kant ben ik plan voor de refit van het bestaande Tialf. Ik denk dat ze beide maar eens goed in elkaar afwegen moeten. Ja, het wordt allemaal heel groot en steeds groter. Ook als je zeg maar heel bescheiden vernieuwing zou willen doorvoeren, heb je nog heel veel geld nodig. Maar de provincie waarborgt dan dat het wat overschrijdender wordt, maar zou het eigenlijk net voor heel Noord-Nederland gelden, man? Ja, nou, ik denk dat het gewoon een nationale infrastructuur is. Tialf is nu de A-locatie voor de KNSB. En ons uitgangspunt is dat we dat moeten blijven. En dat betekent dus gewoon dat Tialf de ijsbaan van Nederland blijft, waar het gaat om grote internationale toernooien. Tialf, die zorgen over de exploitatie vermengt met een geweldige traditie die ze vergelijken in een vrouw net heeft. En voor een tweede keer moet er een aanpassingsoperatie komen. Misschien dat de historie mooi helpen kan een nieuw faillissement voor te komen. Op 4 mei is uw 8e aflevering en die gaat door de V-merk van Ljouwert. Van Lange Merkstritten naar Frieslandhal, WTC en nu nog een peerkei en skierp in het skaat van de nieuwe glamour van Ljouwert. Ondaan.
Ja, maar eens luisteren. Dit wordt straks lood. Maar dat is nog iets heel anders als de JSF komt. Want dan zitten we hier alleen maar pin in de holle, hè, niet maar. Nou, ja, dan maak ik hier het bochtje. Hoe ben je dan zo wist van dat het daadwerkelijk echt zo van je leven maakt? Nou, wij weten dat de JSF als de meest volle meer loodzender maakt. Defensie zou dat net zo is? Nee, Defensie... Lockheed Martin zou ik dat net zo is? Nou ja, maar de meeste metingen vanuit Amerika die wijzen uit dat het bij een landing 22 decibel meer is dan de F-16 en bij een start 21 decibel meer. Dat zijn dus inderdaad orencijfers als wat Defensie hanteert. All of these houses along here are part of the first round of buyouts. I did a calculation assuming $250,000 or $250,000 a house for the some 2,900 houses in the zone, and it comes up to be somewhere between $600 and $750 million total. Wat mij opvalt, dat er een bepaalde beeldvorming zit. De F-35. De beeldvorming is heel negatief. Duur. Lawaaierig. U zegt van, ja, misschien is het allemaal zo, misschien is het ding wel duur, maar moet je eens kijken wat we terugpakken. Hoe kijkt u dan tegen die negatieve beeldvorming aan? Ja, waar ik tegenaan kijk is voor elke euro die er geïnvesteerd is in de ontwikkelingsfase, dus de zogenaamde System Design and Development Phase, is 1 euro teruggekomen naar Nederland. Zeker? Zeker. Dat is zeg even gemakshalve 1 miljard is er uitgegeven door de overheid. Dus 1 miljard aan opdrachten zijn er teruggekomen. Als we nu naar de toekomst kijken, als we naar de productiefase kijken van de F-35, dan rekenen wij op tenminste 9 miljard aan omzet. Nou, dus een budget is er beschikbaar van 4,5 miljard. Dus voor elke euro die er wordt uitgegeven, verdienen we tenminste 2 euro terug in de productiefase. Het bloed van de F-34, de oerlijst die het veroorzaakt is. Nou, dat ben verschillende onderzoeken naar die. Hier is ik die terug de Amerikanen zelfs. Daaruit het blijkt die dat de F-34 echt een stuk loerder is als F-16. 4 keer zo loerd, hij is het toer. En dan zitten ze bij Lockheed Martin, de fabriek daarachter, dat het ooit wel wat afvalt. Dat is een F-16 die omheen gaat. En die F-34 die hebben wij dus Sjoen bij Eglin. De wind erbij doet er omheen hier. Die maakt volle meer leven. Dan komt er nog hier. Oh, dan gaat de F-34. Dit is het verschil. Er is een F-16 en een F-34 achter elkaar.